Het terpenlandschap in Noordwest-Friesland is in de 20 jaar meer verloren als in de 400 jaar daarvoor. Dat stellen onderzoekers van de Rijksuniversiteit Grains. Die hebben in oparbeidsing met de inwoners van 6 terpdorpen, 3 in Friesland en 3 in Graensland, onderzoek die naar de verhalen van de bewoners over het gebied. Tussen die verschillende dorpen hebben we onderzoek naar die een heel wat overeenkomsten binnen. Maar als je dan toch weer even nog een stukje verder inzoomen, dan merk je dat ieder dorp eigenlijk toch wel weer een eigen verhaal vertelt. En ik denk dat dat ook wel de kracht is om op dorpsniveau onderzoek te doen. Het verhaal van Haarlem gaat over deze vikingshelm. Begin 1900 was het een stukje voen. En nu gaan ze hem nijmaken. Opvallend is verder het verorende landschap bij de terpdorpen. En wat dan opvalt is dat in de 50 jaar eigenlijk toch wel de grootste verschillen plakvoen hebben in het landschap. We horen we dat dat te maken met in eerste instantie mechanisatie in de landbouw, maar ook met skaalvergrutting. En toen is het toch wel een heel soort van dat oude boerengreppeltje ook oproemen, vooral in de Haarlem en Mieden, met ruilverkaveling. Dat voelt dan toch wel opvallend. Er is nog een soort woltesje in, maar er is ook een heel soort wat we kwijtraken zijn.